Wij willen eigenlijk de mensen kansen geven, die echt helpen groeien, dat er ontwikkelingstraject mee vormgeven en ze laten ondernemen. We werken voor ondernemers en eigenlijk willen we onze mensen die kansen geven om ook te gaan ondernemen. Ieder op zijn eigen tempo, ieder met zijn eigen ambitie, maar echt wel die empoweren, die je vrij loslaten, maar als nodig is ze terug weer gaan coachen en ze gewoon helpen groeien. Dat is eigenlijk wat ik vooral wil als werkgever onder de mensen toe. VGD zorgt eigenlijk voor de professionele groei op gebied van interne opleidingen. Zowel door de collega's die dat eigenlijk geven, als ook extern. Zij steunen jou in het behalen van jouw ITA-titel. En daarnaast kan je eigenlijk ook voor jezelf, je persoonlijke ontwikkeling, ook wel bij de verschillende business lines een keer mee gaan proeven van het feit, bijvoorbeeld bij audit kan je een keer een auditopdracht mee gaan doen, of bijvoorbeeld bij de juristen of bij de fiscalisten kan je een keer mee eigenlijk in een projectje volgen en kijken hoe dat zij dat juist opnemen en helemaal invullen. Dus dat is wel heel fijn eigenlijk, ja. Dat zijn natuurlijk mensen die ervoor gaan. Hè. Mensen die betrouwbaar advies willen geven, die willen weten waarover het gaat en echt ook willen weten wat er bij die klant leeft. Dus gewoon eigenlijk mensen met goesting, mensen met interesse, mensen die vooruit willen. Ieder op zijn eigen tempo natuurlijk, maar je moet wel iedere dag goesting hebben om te komen werken. Hè. Je moet zeggen, ik sta op, ik maak me klaar en ik ga vandaag leuke dingen doen. En dat straalt af van mensen. En als je die mensen in je organisatie hebt, ja, dan trekt je gewoon iedereen omhoog. En dat is eigenlijk wat we zoeken, gewoon mensen met goesting, ja, om samen te werken. En om klanten te inspireren, that's it eigenlijk. Ja. Ik doe mijn job bij VGD zo graag voornamelijk omwille van de collegialiteit en de goede samenwerking met mijn collega's. Als ik kijk naar mijn collega's bij audit, zie ik voornamelijk mensen met een gezonde ambitie en heel veel goesting om continu bij te leren. Ben jij gedreven en leergierig, dan hoop ik de kans te krijgen om jou beter te leren kennen. Contacteer gerust mezelf of HR.